Welkom allemaal, vanavond weer. Leuk dat jullie er zijn bij een avondje Radio Perolas. Nou, een uurtje zullen we zeggen. In ieder geval hebben we een hele bijzondere gast vanavond weer. Jullie hadden het al kunnen zien in de Facebook aankondigingen en op de andere sociale platforms. We hebben de gast Rob van Akker. Goedenavond. Ik noem jou kunstenaar, ijzervreter. Ja, je bent van alles eigenlijk. Improvisator. Je mag het zelf ook een naam geven. Op mijn visitekaartje staat vormgever, lasser en kunstenaar. Kijk, en alles wat daartussen zit. Ja, dus ik ben eigenlijk een vormgever die kan lassen. En daarnaast doe ik ook nog kunst. Oké. En vanavond hoop ik ook nog iets interessants te vertellen. Kijk, je bent van alle markten thuis. En dat wist ik ook, anders dan hadden we je natuurlijk niet gevraagd. Ja. Maar je hebt ook een heel bijzonder leven eigenlijk. Ja. Ik werd nog even aangekondigd als filosoof, maar dat ben ik niet. Dat vind je niet? Nee, ik vind het wel. Ja, je hebt omdenker misschien, maar... Ja, maar ja, je hebt soms toch beweringen en zienswijzen die niet iedereen zomaar zelf bedenkt. Ja. En daar zitten we eigenlijk ook wel een beetje om verlegen. En ik denk, überhaupt in dit tijdsgevricht, waarin zoveel dingen eigenlijk niet goed lijken te gaan en veel dingen op hun einde lijken te komen, moeten we ons ook gaan bezinnen over hele laterale oplossingen. Ja. Maar je bent heel burgerlijk begonnen in je leven, of niet? Burgerlijk, ja, als je het zo wil noemen. Ik ben opgegroeid in Kadir en Keer. Ja. Boven de rook van Maastricht, zeg maar. Mm-hmm. En daar kwam ik als 5-jarige vanuit Zuid-Holland, dus met een ontzettend Hollands accent. En in het kleine dorpje wat Kadir en Keer toen nog was, blijf je altijd Hollander. Ja. Maar wel een hele leuke jeugd gehad. Burgerlijk in het zin, het dorp had natuurlijk twee kanten. Enerzijds had je de mensen die bij de fanfare gingen en bij de voetbalclub en die zich in het verenigingsleven meegingen. En die zich daar heel erg aan thuis voelden en daar is natuurlijk helemaal niks mis mee. Maar ik heb me eigenlijk altijd meer thuis gevoeld bij de mensen die net iets anders deden. Dat heb ik ook van huis uit heel erg meegekregen van proberen vooral dingen te doen die je leuk vindt en die je bijzonder vindt. En laat je vooral niet afremmen door wat andere mensen daarvan vinden. Ja. Dus mijn eigen jeugd was niet burgerlijk. En, je ging niet de platgetreden paden af, maar je kwam op je eigen pad. Ja. En dat werd ook wel van huis uit heel erg gestimuleerd. En wat bracht jou dat? In Kadir en Keer had je bijvoorbeeld kindervakantiewerk. Dat was elke zomervakantie 1 week voor kinderen werd er dan, was er een week waar voor de lagere schoolkinderen werden hutten gebouwd, een heel programma bedacht. Een heel fantasieprogramma, was iedere keer een thema. Eén keer was het science fiction, dan was het weer middeleeuwen, dan was het jetset. Ik heb daar eerst als kind aan deelgenomen en daarna als je op een gegeven moment 14, 15 was, dan kon je in de leiding komen. Oh ja. En dan ging je meedenken over wat je daar allemaal kon doen. Ja. En dat was een hele leuke club mensen, maar daar kon ik ook wel echt mijn creatieve ei kwijt. En dus enerzijds een combinatie van leuke dingen doen met leuke mensen. Ook iets voor de andere voor kinderen doen. Was in de zomertijd, iedereen is vrij. Ja. Dat is natuurlijk al heel apart. Ja. Dus dat... Kijk, en overdag was het voor de kinderen en die gingen naar huis. En dan als leiding bleef je dan nog bij het kampvuur hangen en een biertje drinken. En muzikanten, kwamen de gitaren tevoorschijn. Dus dat was wel altijd heel bijzonder. En de aanloop daar naartoe was natuurlijk heel veel vergaderen, bedenken. En, niet super efficiënt, maar wel heel leuk. En toen moest je natuurlijk gaan studeren. Ja. Dus ik ben op een middelbare school in Maastricht geweest en tot mijn 19e op school gezeten. Daar ook allerlei leuke dingen gedaan, maar daarna ben ik bij Maastricht vanuit Maastricht vertrokken. Eerst naar Delft, toen naar Utrecht en uiteindelijk ben ik gaan studeren in Eindhoven, wat nu de Design Academy heet. Oh ja. En daar heb ik dus vormgeving gestudeerd en de richting mens en omgeving. Dus dat is eigenlijk in richting van openbare ruimte. En een hele goede opleiding en je creativiteit werd er eerst ontzettend gestimuleerd. Je werd ook heel erg losgeweekt van alle conventies en alle dingen die je dacht te weten. En daar werd ook juist heel erg gestimuleerd dat je op een hele oorspronkelijke manier nadenkt
Dus je hebt, over een vraag die wordt voorgelegd. En, je hebt nu het gevoel dat je nog steeds iets hebt aan de opleiding van toen? Zeker. Ja? Ja. Oké, dat hoor je niet zo vaak. Er zijn veel mensen die doen een opleiding en gaan uiteindelijk weer iets heel anders doen. En, maar dat heeft dus wel gewerkt. Maar je kwam opeens toch, ik sla eventjes de route van je huwelijk even over. En maar dat impliceerde wel het een en ander. Je bent met jouw vrouw uiteindelijk naar Afrika vertrokken. Mm-hmm. Dat klopt, ja. Dus na mijn afstuderen heb ik eerst in Nederland nog 2-3 jaar als freelancer gewerkt. En dan was ik een ontwerper die achter de tekentafel tentoonstellingen bedacht en zo. Mm-hmm. En ik heb natuurlijk allerlei andere dingen gedaan. En op een gegeven moment hebben wij met z'n tweeën bedacht, wij willen toch heel graag naar Afrika gaan. Zowel mijn vrouw als ik hadden daar een idee van, daar kunnen wij echt wel onze vleugels uitslaan. Het klinkt natuurlijk heel spannend. Het idee dat je iets kan doen wat ertoe doet. Dus we hebben eerst een reis gemaakt van 2 maanden om te kijken, klopt dat beeld wel wat we ervan hebben? En dat heeft ons daar wel in bevestigd. En zij heeft een tropenopleiding gedaan en toen zijn wij de eerste uitzending naar Oeganda gegaan. En dat is natuurlijk een hele bijzondere ervaring als je daar als 30-jarige naartoe gaat. Wat ging jij dan doen? Ik ging er eigenlijk met een heel open vizier zonder plan naartoe. En mijn vrouw had dus het contract, die was de tropendokter, dus die moest meteen vanaf dag 1 een bepaalde rol vervullen. En ik ging daar naartoe. Je krijgt een huis als gezin. We waren nog maar met z'n tweetjes, maar dat is gewoon eigenlijk een leeg huis, het doktershuis. Met een paar simpele meubeltjes. Dus je gaat eerst bedenken van ik wil mijn huis een beetje comfortabel en leuk inrichten. Je gaat op zoek naar een auto die rijdt. Je hebt al best wel snel dat je huispersoneel hebt, wat wel een beetje wat van je wordt verwacht als je in Afrika een beetje inkomen hebt. Dan ga je zo iemand leren brood bakken en dat soort dingen. Dus je was een beetje meer de verzorgende kwartiermaker die eigenlijk moest regelen dat het huishouden een beetje liep. Ja, dat was dan meestal de aanloop en dat gaf mij de mogelijkheid om de omgeving te leren kennen, om te weten van, waar is nou een meubelmaker, wat kan je krijgen op de markt, wat kan je daarvan maken, wie woont er in de omgeving, hoe ziet het eruit. Hoe gaat dat zo? Je komt daar toch in een community die jou waarschijnlijk als een soort alien daar ziet binnenwandelen. Je bent natuurlijk bijzonder, vanwege je kleur. Mensen hebben verwachtingen van je. Je hebt natuurlijk veel meer mogelijkheden dan de mensen daar. Maar op de meeste plekken zijn we gewoon ontzettend hartelijk en warm onthaald. En dat ging eigenlijk altijd heel erg soepel. Ik voelde me er ook wel heel vrij. Ik vind het leuk om contact te maken, te horen, wat drijft mensen, hoe werkt het hier. Je ziet toch vaak alleen maar de bovenlaag natuurlijk. Je leert, het duurt natuurlijk heel lang voordat je echt begrijpt wat er gebeurt. Maar als je ergens 3-4 jaar zit, dan krijg je natuurlijk wel steeds meer te zien en beleef je meer, begrijp je meer. De taal is eigenlijk geen probleem. Ze spreken Engels in Oeganda, de mensen toch? Ja. En jij natuurlijk ook best goed. Ja. Dus, maar je hebt het toch niet altijd over hetzelfde, denk ik? Al spreek je dezelfde taal. Ja. Nou, omdat je Engels spreekt, spreek je natuurlijk het meeste met mensen met een opleiding. Als je de boertjes die op de berg woont, of de herdersjongens, of de marktvrouwen, dan is het toch meer behelpen met een paar woordjes van de lokale taal die je kent en handen- en voetenwerk. Of je bent met andere mensen die de vertaalslag kunnen maken. Maar alle plekken waar we gewoond hebben, want we hebben uiteindelijk 12 jaar op allerlei plekken gewoond, was meestal de voertaal Engels en dat is natuurlijk wel heel fijn. Jij bent daar video's gaan maken, zag ik. Onder andere, ja. Ik ben heel erg de breedte ingegaan. Vanuit mijn opleiding kon ik al heel veel dingen. Ik vond het heel leuk om dingen te maken. Dus in het huis ging ik zelf meubels maken, maar ook met mensen samenwerken. En op een gegeven moment bij een uitzending, de 3e uitzending, toen dacht ik van ik wil ook graag films maken en video's. Net was het digitale film een beetje in opkomst. Kon je met de computer editen.
cursus gedaan. Ik dacht, nou, ik neem een mooie camera mee en een computer mee en ik ga er hele mooie filmpjes maken om te laten zien. Een beetje een andere kant van Afrika te laten zien. Dus toen heb ik wel allerlei filmpjes gemaakt en dingen belicht. We hebben er eentje klaarstaan, dat is een heel eenvoudig maar mooi gemaakt filmpje over een man die zelf zijn potten en pannen is aan het maken uit restmaterialen. Ja. En wij starten er een beetje in halverwege, dus je Ja. ziet niet dat hij eigenlijk met een oude aluminium deur van een auto op weg is naar zijn werkplek en dat daar uiteindelijk een pan uitgeknipt gaat worden. Ja. Maar wij laten in het tweede deel zien waarin die pan al een beetje zijn voltooiing nadert. Ja. Misschien grappig om eventjes te kijken hoe dat eruit ziet. Zeker, leuk. Wat een productieve gast is dat. Ja. Die maakt er wel een paar. Het filmpje heb ik eigenlijk gemaakt om te laten zien van hoeveel ambacht mensen in hun vingers hebben. Want je noemt een landroverdeur en dat was eigenlijk beschikbaar materiaal, aluminium. Je kon daar niet naar een winkel gaan om de aluminium te kopen. Dus mensen deden dat met restmateriaal. En die man die was daar zo ongelooflijk bedreven in dat hij eigenlijk met een blikschaar, een stuk spoorrails, een hamer en toch wel hele goede pannen maakte. Ik heb van die pannen meegenomen, die gebruiken we nog steeds. Super degelijk, maar gewoon een hele goede kennis van het materiaal. En zo zag je, op allerlei plekken hadden mensen gewoon heel veel een ambacht in hun vingers waar ze met weinig middelen hele goede dingen maken. Dus ook vrouwen die manden vlechten of andere mensen die smeden, die messen maken van bladveren. En mij als maker heeft dat wel altijd gefascineerd. En ik ging dan ook met zo'n man samenwerken van, kunnen we ook meubels maken of andere dingen. Dat je hun kennis inzet om juist ook meer dingen, een beetje andere dingen te maken die ik dan weer kon gebruiken. Het lijkt alsof er geen afval is daar. Of afval heeft altijd nog restwaarde en wordt gewoon weer in het systeem meegenomen. Nou ja, zo was het vroeger natuurlijk. Maar inmiddels plastic zakjes en zo hebben natuurlijk wel een intrede gedaan. En gelukkig zijn er ook Afrikaanse landen die zakjes alweer verboden hebben. Maar zeg maar een hele hoop materiaal heeft inderdaad wel restwaarde en wordt gewoon goed hergebruikt. Dus je ging daar zelf ook dingen maken. Dus je zegt net dat je met die mensen ging samenwerken om dingen voor je huis te maken bijvoorbeeld. Ja. Maar je bent ook artistiek een beetje gaan samenwerken. Ja, ik heb waar je in Mongo, waar we dus hebben 4 jaar gewoond, is een provinciehoofdstad aan de rand van de Zambezi. Dan zitten we in Zambia. In Zambia is dat, ja. Mongo heet dat. Mongo, ja. Mongo, oké. Ja. En daar had je bijvoorbeeld, over het afval, daar had je dan, er werden nog met boomstamkano's gevist. Dat van hardhout gemaakt, hele mooie kano's. Helemaal uitgerold, enorm werk. En die gaan natuurlijk een tijdje mee. Op een gegeven moment komt er een scheur in of een gat. Die worden dan gerepareerd. Die worden 6 keer gerepareerd, maar op een gegeven moment zinkt die echt, kan er niks mee gedaan worden. Ja, dan is het brandhout en ik kocht dan oude kano's op en heb daar dan bijvoorbeeld weer meubels van gemaakt die dan werden verkocht. Die zijn dan bijvoorbeeld voor een safari lodge ook weer voor de inrichting gebruikt.
Dus dat waren zeg maar creatieve dingen. En er zijn bijvoorbeeld nog mensen Ging- die dat nog steeds doen. Die hebben gezien wat ik deed en die hebben dat... Je ging Opgevolgd. de locals ging je nog leren dat de restmaterialen toch nog meer restwaarde Dat hadden. sommige als de- dingen, dat je die ook nog kon gebruiken. Ja, ja. Niet om het beter te weten, maar gewoon Ja, omdat ja. ik het zelf leuk vond. Ja. Ja. Maar er waren ook mensen die daar zelf van alles konden op papier-maché gebied, heb je me verteld? Ja. Dat was in een eerdere uitzending in Oeganda. Nadat ik zeg maar eerst onszelf daar het kwartiermakersdeel had afgerond. Toen ben ik een ruimte gaan huren en bedenken wat kan ik daar nou doen. En mensen, het had al in het dorp rondgegonst, er zit een designer. En toen stonden ineens 3 jongens voor de deur. Sir, we are also a designer. Oh ja. Zij bleken heel goed met papier maché en ijzerdraad dingetjes te maken. En toen ben ik eigenlijk heel spontaan met hun begonnen om souvenirs te maken, te bedenken. Nieuwe souvenirs die er nog niet bestonden. De toeristenmarkt kwam een beetje op in Oeganda. En gewoon uit plezier en lol maken zijn we dingen gaan maken. En zij bracht ideeën in, ik bracht ideeën in. Ja. En, Misschien een goed idee om eens eventjes te gaan kijken naar die jongens die Ja. met hun ijzerdraad bezig waren. mhm. Want de speelgoedmarkt ziet er daar ook anders uit dan bij ons, zullen we maar zeggen. Je Mhm. hebt een prachtig filmpje gemaakt over jongens die uit ijzerdraad, een rolletje ijzerdraad neem ik aan, een auto maken die nog kan sturen en rijden ook. Ja, dat was weer een andere plek. Maar je ziet Mhm. inderdaad, ja, heel veel mensen hebben gewoon heel veel goede ideeën. En dit zijn dan inderdaad van die wirecars, zoals ze noemen. Die veel door kinderen gebruikt worden. Met name de jongens helaas. Maar, dus dat heb ik ook vastgelegd. Ja. We gaan even kijken naar het filmpje. Ja. Het ziet er prachtig uit. Het is echt een mooi verhaaltje. Geweldig product, echt fantastisch. Dat zullen ook wel, die zullen ook wel geëxporteerd worden naar hier, of niet, deze auto's? Er zijn altijd wel westerlingen die dan zo'n ding op de haard willen zetten. Het Of? gebeurt wel, maar dan... we hebben ook in Zuid-Afrika gewoond en dan heb je wel een slimme blanke meneer die dat in een fabriekje in elkaar draait en dat dan als authentic African wirecars verkoopt. Oh, ja. Maar dit is natuurlijk niet echt als commercieel product bedoeld. In Hoe het ging filmpje trouwens dat? wat je ziet, ja, ik heb ook proberen te laten zien van de verbeelding. Voor die jongens is het een soort droom, ja, dat uiteindelijk die auto's echt door de straat rijden. Het is ook niet dat alle kinderen zo'n wirecar kunnen maken. Ik ben in het stadje waar we toen waren, ben ik op een gegeven moment op zoek gemaakt wie maakt dat nou. En toen kwam ik op een dovenschool. Daar bleken heel veel kinderen dat goed te kunnen doen. En dat bleek ook voor hun weer een manier om toch een soort status te hebben in de maatschappij in vergelijking tot andere kinderen. Zij konden iets wat andere kinderen niet konden. En zij waren eigenlijk gehandicapt, maar hadden dan weer een voordeel. En het begin van dit filmpje, als je dat zo ziet, dan zie je ook die jongen hoe dat helemaal langzaam ontstaat. En andere kinderen spannend naar binnen zijn en kijken van gaat het lukken deze keer. En, dus dat is wel iets wat je... Ja, omdat we er zo lang gewoond hebben, kom je daar eigenlijk langzaam achter dat soort dingen. Als je maar een voorbijganger bent of een toerist, ja, dan zie je misschien een keer iemand met zo'n autootje voorbij rijden. Maar wat de diepere lagen eronder, daar kom je achter door
door er lang te zijn. En dat geeft ook wel een ontzettend rijk gevoel dat we dat allemaal hebben mogen ervaren. Ja. Is dat dan toch een soort hiërarchie of een soort social care, dat ze elkaar toch helpen op een of andere manier? Nou ja, er was gewoon een dovenschool bijvoorbeeld. Dus die was er wel en de kinderen kregen gewoon les. Die werden niet verstoten of zo. Ja. Die kwamen uit een grote actieradius allemaal daar bij elkaar. Ja. En kregen daar ook hun eigenwaarde werd geholpen door ze dingen te leren die uniek zijn. Ja, hoe dat precies ging weet ik dan niet. Dit is wat ik dan zelf opmerkte, maar ze kregen gewoon wel les en zo. In het algemeen, ja, mensen zorgen toch wel voor elkaar. We praten natuurlijk heel makkelijk over Afrika, maar Afrika is natuurlijk enorm divers. Het is diverser dan Europa, dus het is heel lastig om te algemeniseren. Maar het is in ieder geval wel zo, je hebt geen overheid die alles voor je oplost. Dus het is meer op gemeenschapsniveau dat mensen voor elkaar zorgen. En er vallen ook wel helaas mensen buiten de boot, maar in dit geval werd het wel goed geregeld. Ja. Jullie hadden daar ook je kinderen uiteindelijk ook in de Afrikaanse context waar ze moesten opgroeien, of in ieder geval ook onderwijs zouden moeten krijgen. Ja. Hoe heb je dat gedaan? Ja, dus de eerste 10 jaar van hun leven hebben ze in verschillende plekken gewoond. Ze leerden kennen en dat ze daar Engels spraken en ook lesstof aangeboden gekregen. En dan op een gegeven moment toen ze lagere schoolleeftijd kregen, toen was ik dan de leraar, de meester, met het wereldschoolpakket. Dan kreeg ik een grote doos met ordners en lesmateriaal en dan moest ik dan 's middags 2-3 uurtjes meester spelen. Nou, nu in coronatijd weten een hoop ouders hoe lastig dat is als ouder. Ik heb mijn best gedaan, maar het is wel lastig om als ouder je eigen kinderen les te geven. Had je daar ook nog lokale kinderen erbij zitten? Nee, dat was specifiek voor het Nederlandse deel. Oh ja. Maar er kwamen wel heel veel kinderen over de vloer en er werd heel veel gespeeld. En er was ook heel veel, over en weer werd er heel veel geleerd. Het is wel heel grappig om te zien hoe wij als Westelingen heel erg gewend zijn in het platte vlak te denken. Dus onze kinderen konden heel goed tekenen en dat soort dingen. En de kinderen die dan kwamen spelen, die konden heel goed kleien. Die konden heel goed driedimensionale plastische dingetjes maken. Dus er was heel veel ook uitwisseling. En onze kinderen hadden nou wel iets meer speelgoed dan de meeste buurkinderen. Maar dat was niet de enige reden dat kinderen kwamen. Ja, wel bijzonder. Ja, zo zijn er kleine verschillen natuurlijk, maar ook grote verschillen. Ja, maar wel bijzonder, want die konden ook met elkaar praten natuurlijk. Die spraken ook vloeiend Engels. En onze zoon de eerste jaren die sprak zelfs Sesotho. Wij spraken minder Sesotho dan hij. Alleen hij is dat, toen we terug in Nederland waren, is hij dat weer heel snel kwijtgeraakt. Ik las een poosje geleden een uitgebreid artikel over stroomuitval in Nigeria. Aha. En dat de schrijfster van dat verhaal die verklaarde dat daardoor eigenlijk economisch zo'n land geen kant op kan. Omdat je dus niet erop kunt vertrouwen dat er stroom is als je die nodig hebt in je productieproces. Of dat nou je computer is of welke machine dan ook. Daar hadden jullie waarschijnlijk ook mee te maken. Ja, in veel landen is valt de stroom uit. Dat kan een paar minuten zijn. We hebben ook wel meegemaakt dat dat 3 weken is. En dan op een gegeven moment er was ergens een waterkrachtcentrale, die was overstroomd. Een heel verhaal. Dat duurde heel lang voordat het opgelost was. In het begin ben je nog met een accu bezig met lampjes, maar die houdt op een gegeven moment ook al op. Op een gegeven moment zit je nog met kaarslicht en een klein vlammetje. Ineens ging s'avonds om 8 uur het licht weer aan. En dan denk je ineens van, jee, wat een bak licht is onze normale, een beetje zoals wij hier nu in de studio zitten. Dus eigenlijk wat het normale licht is, als je dat heel lang in het halfduister verkeert, dan denk je wel van, oh, er is eigenlijk wel heel veel licht. Maar goed, dat is dan de luxe situatie. Maar daardoor is het wel heel moeilijk als je een bedrijf hebt en je wil iets maken en je hebt geen stroom. Dat is natuurlijk heel ingewikkeld. Dan houdt alles op, eigenlijk, vaak. Ja, dan ben je dus aangewezen op dingen die je met de hand kan doen. Of een ander leuk voorbeeld is, je had af en toe een empty fridge party. Dan viel de stroom uit. Iemand was naar de supermarkt geweest, had zijn vriezer vol met eten. Of die had een varken geslacht.
ja, die wist over 2 dagen is het bedorven. Dus die zei, jongens, kom allemaal, we hebben vanavond barbecue. Dus elk nadeel heeft zijn voordeel. Dus er braken feestjes uit op het dieptepunt van de ellende. We hebben geen stroom, nou dan laten we er maar een party van maken. Ja. Morgen is het bier niet meer koud, dus laten we het vandaag maar opdrinken. Nou. Oh ja, op die manier. Ja. Nou, maar dus het is wel heel lastig, zeg maar. Wat dat betreft is Nederland natuurlijk super deluxe. Dat je er wel op kunt vertrouwen, maar dat is wel heel lastig dat een heleboel dingen, dat je daar niet van op aan kunt. Ja. Nou, je hebt een jaar of 10 geleden heb je daar een podiumverhaal over gehouden van 7 minuten, herinner ik mij. Ja. En dat ging over uitval van dingen. Stroom, wifi misschien wel, water, gewoon eventjes geen water. Ja. Daar heb je best wel voor gepleit toen, herinner ik me. Nou, het was niet mijn betoog dat dat standaard moet gebeuren, maar het was een Pecha Kucha presentatie die heette How to Prepare for Unplanned Events. Er was toen een campagne in Nederland waarbij iedereen werd gestimuleerd om een noodkoffertje aan te schaffen, waar dan een zaklamp in zat en een opwindbare radio en chloortabletten en dat soort dingen. Want er zouden verschrikkelijke rampen in Nederland kunnen gebeuren en zonder dat noodpakket, nou, dan zouden we hopeloos verloren zijn. En terwijl ik die campagne vertelde, zag je plaatjes van Afrika waar mensen in een overstroomd hutje wonen, allerlei rampspoed overkomen. En die hebben geen koffertje, maar die zijn heel goed in het flexibel met zo'n situatie omgaan. Dat was ook eigenlijk mijn betoog, je moet niet vertrouwen op een stom koffertje, maar je moet juist flexibel durven zijn en ook een beetje veerkracht tonen. En mijn oproep toen was eigenlijk dat je af en toe gewoon een klein rampje in je straat organiseert. Dus een keer een weekendje geen stroom of geen water, wifi, nog erger tegenwoordig. En daardoor moet je ineens bij de buren aankloppen van, goh, heb je dat ook niet? Heb jij dan nog een jerrycan met water of heb jij nog wat staan? Of er waren eigenlijk maar een aantal voordelen. Je leert elkaar kennen. Je bent ineens bewust van, zo vanzelfsprekend is het niet al die luxe die we hebben. Het kan ook best wel eens een keertje niet zo zijn. Je komt ineens in een bijzondere gekke situatie. Ik noemde die empty fridge party. Nou ja, je gaat ineens gekke dingen doen die je normaal niet doet. Ja. En dat zou je dus eigenlijk kunnen organiseren. En afgelopen jaar in corona hebben we dat dus ook een beetje kunnen meemaken. Dat ineens een heleboel vanzelfsprekende dingen niet meer vanzelfsprekend zijn. En dat soort initiatieven ook wel bij mensen loskwamen. Dus dat vond ik wel heel mooi om te zien. Het brengt een zekere stress en spanning, maar ook wel creativiteit. Ik bedoel, uiteindelijk moeten we toegeven dat ons eigen radioprogramma, of dat je televisie wil noemen, komt natuurlijk voort uit hetzelfde. Het zou waarschijnlijk niet gebeurd zijn als we die corona niet hadden gehad. Dus dat is dan een van de dingen die dan kunnen ontstaan. Ja. Dus de mindset van mensen wordt ook anders natuurlijk. Ja. Nou, er zijn natuurlijk heel veel mensen die hele positieve dingen hebben gedaan voor anderen. Ga maar zitten, jongen. Dat dreigt een beetje weg te hebben, maar ik hoop echt dat wel de goede dingen, dat we die kunnen behouden. En dat mensen dan, bijvoorbeeld zo'n berenspeurtocht voor kindertjes bedenken, dat iedereen wat doet van, leuk, voor kinderen gaan we wat doen. Mensen die muziek gaan maken, die mensen echt daadwerkelijk helpen, die bij de buurman een pakketje eten brengen omdat hij corona heeft. Ja. Ja, nou ja, in de buurt ben jij, want jij woont aan de rand van Maastricht, aan de oostkant. Ja. En je bent daar ook al inmiddels een geziene gast, want je bent samen met anderen daar een parkje begonnen, lijkt al. Hoe hebben jullie dat precies aangepakt? In de opstartfase. Ik kijk uit op 2 niet gebruikte voetbalvelden. Daar zou op een gegeven moment nieuwbouw komen en toen hebben we eigenlijk gezegd, we willen liever geen nieuwbouw, maar we willen wel heel graag een buurtpark. De gemeente die stond daar gelukkig voor open. We zijn inmiddels een aantal jaar verder. En we zijn nu eigenlijk sinds vorig jaar met een hele nieuwe groep een soort frisse doorstart gemaakt. En tot nu toe gaat het heel positief. De gemeente staat er positief tegenover. En het idee is dat er een park voor en door de buurt komt. Dus het is niet dat de buurt, hier heb je park, hier heb je bank, hier heb je boom, ga er lekker in zitten. Nee, we gaan dat met z'n allen maken. En als het er is, gaan we ook met z'n allen
zorgen dat het leven wordt ingeblazen. Ja, hier zie je hoe zien er wat we plaatjes van, afgelopen week met Koningsdag al bezig zijn begonnen met een bloemperk inzaaien. Nou, kinderen erbij, vrijwilligers erbij. Ja. Het is nu nog heel klein, maar 2 hectare is natuurlijk best een opgave. En het doel is dat je een hele fijne verblijfsplek hebt. Maar wat eigenlijk nog belangrijker is dat mensen het gaan gebruiken. Dat ze elkaar gaan ontmoeten. Dat allerlei verschillende mensen, jong, oud, mensen die wat meer geld hebben, mensen die in een klein huisje wonen zonder tuin, dat die daar elkaar ontmoeten en leuke dingen gaan doen. En, Is de gemeente daar waarschijnlijk ook een beetje in zal ik maar zeggen, veranderd? Dat het initiatief van burgers eigenlijk best wel wordt beloond als ik dit zo hoor. Ja. Ik kan mij niet... Kijk, als toen dat kindervakantieweidje daar in Kadieren-Keer, als dat geannexeerd zou worden voor een permanent vakantieweidje, dat was ook nooit gelukt natuurlijk. Hadden ze waarschijnlijk niet in toegestemd. Nee, nou, kindervakantiewerk, dat is heel, heel triest. Die hebben daar 40 jaar dat georganiseerd en heel veel kinderen heel blij mee gemaakt. Ik hoorde laatst, ik sprak iemand die het nog steeds organiseert, dat nu omdat een boze buurman is gaan klagen en dan bleek dat er een vergunning niet in orde was, mag het niet meer. En toen was het klaar. Ja. Dat is natuurlijk wel verschrikkelijk. Ik denk, dit is super belangrijk voor heel veel kinderen. Nou, laat de boze buurman even een weekje compenseren. Of meedoen. Schermen opzetten. Meedoen. En in ons geval, je hebt natuurlijk, er wordt heel veel gezegd, participatiewet, iedereen moet meedoen. Nou, dit is een praktijkvoorbeeld hoe dat kan. De gemeente hoopt natuurlijk ook doordat dat mensen zelf werk van de gemeente uit handen nemen, dat bijvoorbeeld het onderhoud goedkoper is. Ja. En dit wordt een soort testcase van hoe dat kan. En het gebeurt ook op andere plekken in Maastricht ook. En daar kijken we ook, daar leren we ook van. En, dus ik hoop echt dat het een succes wordt. En, zijn jullie een soort blauwdruk aan het maken die je dus ook in andere delen van de stad of in andere steden in Limburg zou kunnen toepassen? Nou ja, wij vinden niet het wiel uit, want het bestaat al. Bijvoorbeeld in Bospoort heb je al een voetbalveld wat nu een buurtpark is aan het worden. Daar kijken wij naar. Wij doen natuurlijk een paar dingen anders. Wat bijvoorbeeld heel mooi is, er komt een waterbuffer als het goed is. Daar moet heel veel grond uitgegraven worden. Daar kunnen we een mooi landschap mee maken met heuveltjes en spannende bulten. Dat is natuurlijk heel duur, maar als dat nu al, omdat die waterbuffer er toch moet komt, dan heb je al een hele mooi startpunt. En dan kun je daarna met vrijwilligers daar bomen in zetten en bankjes in elkaar schroeven en dat soort dingen. Dus. Merk je nou dat de verantwoordelijkheid in zo'n proces zoveel mogelijk moet worden afgeschoven of vastgelegd in een overeenkomst? Of als daar iets gebeurt, bij kindervakantiewerk had je regelmatig dat er een kind van een hut afsprong in een plank met een roestige spijker. Ja, dan had je toch iemand bij de GGD zitten. Ja. Hoe gaat dat daar nu? Nou ja, dat in dit geval moet dat wel heel nauwkeurig beschreven worden. Wie is verantwoordelijk voor wat? En ik moet eerlijk zeggen, persoonlijk, ik vind dat wel jammer aan deze tijd dat er altijd iemand ergens verantwoordelijk voor moet zijn. In het kindervakantiewerk van 40 jaar geleden, dan had je een kind die uit een boom viel en een pols brak. En dat was, shit happens, niemand kreeg de schuld van, jammer dan. Ja. Dat is tegenwoordig niet meer zo. Er moet altijd iemand ergens verantwoordelijk voor zijn. Ik bedoel, nu de stroom valt uit in het ziekenhuis. Een ramp natuurlijk, maar ik denk, dat kan gebeuren. Alle mensen die daar werken doen hun stinkende best. En, Dus jullie mogen maar in ieder geval in dat park, wij hopen natuurlijk dat mensen zichzelf ook primair verantwoordelijk voor voelen. En als je ergens opklimt en je hebt een schaafwondje of zo, dan dat mensen daar coulant mee omgaan. Maar dat is wel een soort, een balans die je moet vinden. Wij gaan geen hele domme dingen doen, maar het mag ook wel eens fout kunnen gaan, wat mij betreft. Ja. Maar dan organiseer je ook nog feestjes natuurlijk. Ja, ik bedoel niet in dat park, maar je hebt een soort Burning Man georganiseerd samen met anderen. Nou, ik heb het niet georganiseerd. Ik ben wel te gast geweest. Je hebt Burning Man, dat is dus in Amerika in de woestijn. Dat hebben mensen wel eens plaatjes gezien. Nou, fantastisch. Er wordt een soort stad uit de grond gestampt met kunstwerken, optredens. Een soort hippie gebeuren. En het Burning Man principe is dat iedereen zelf iets bijdraagt. Dus je bent zowel producent als consument. Mm-hmm.
En er is een soort mini-festivalletje, 50-50 Fest. Dat is nou, als het goed is, dit jaar de 3e editie, geloof ik. Vanuit Nijmegen wordt het georganiseerd net over de grens. En het idee is eigenlijk, je betaalt voor een soort kampeerplek en de rest is alles gratis. Niemand mag daar geld verdienen. En als je goed pizza's kan bakken, ga je pizza's bakken. Als je een band hebt, ga je als een band optreden. Als kunstenaar kun je iets bouwen. Dus iedereen draagt iets bij om een heel mooi festival neer te zetten. Dus je zit in Duitsland, hè? Begrijp ik dan? Als je zegt net over de grens. Okay. Een hele grappige, een oude verlaten melkfabriek van een of andere gesjeesde Duitser die dat verhuurt. Ja. Maar dat is al een hele mooie entourage. Maar het leuke is dat dus, omdat je zelf je best doet om iets bij te dragen met wat jij zelf kan. Er zijn ook mensen die staan cocktails te maken. Er is een redactie die 2 keer per dag een krantje uitgeeft vanuit een caravannetje. Er zijn theatermakers. Maar er zijn ook mensen die zeggen, nou ja, ik ga mensen... iemand, was het nou, die had lampionnetjes gemaakt. Overal stonden lampionnetjes. Het hoeft niet groot te zijn allemaal. Maar daardoor, in ieder geval dat is mijn ervaring, waardeer je wel heel erg wat andere mensen doen. Als je voor €150 een kaartje voor een festival koopt, ja, dan ga je naartoe en dan zit je, amuseer me maar eens. En dan zit je daar als kritische consument. Terwijl als je producent en consument tegelijkertijd bent, dan levert dat een andere energie op. En ik vind dat zelf heel erg leuk en heel prettig. Ja. Dus jij ging daar ook heel actief naartoe om iets te gaan doen wat jou ligt en wat een bijdrage levert aan het hele feest. Ja. Dus dingen gebouwd, verkleed rondgelopen, mensen een professionele hoofdmassage, het kopkretsteam waren wij. Nou ja, wel een soort ludieke draai zit er vaak aan. Maar, klinkt heel Limburgs. Ja. En dat duurt 3 dagen en het is share and shine heet het, geloof ik. Dus je moet delen, maar ook shinen. En leave no trace, dat is ook een belangrijk principe. Dus als het weggaat, mag er gewoon geen snippertje meer achtergelaten worden. Dat is bij Burning Man is dat ook het geval. Ja. En dat levert de nodige hoofdbrekens op. Want je moet dus alles wat je aan rommel maakt, moet helemaal weer terug mee naar huis. Dus dat vind ik een hele leuke ervaring. Ik hoop dat het dit jaar weer door kan gaan. Ja, je had er een filmpje van. We gaan eens even kijken op dat filmpje. Het is nogal een hectisch filmpje, want er komt van alles voorbij. Maar daar kunnen we een beetje zien hoe dat uitpakt. Ja. Ja, Rob, 3 dagen lang. Jij was de man met de lampen set om je hoofd gedraaid ongeveer. En... Ja, met een blacklight, een wandelende blacklight show, onder andere. Hou je dat allemaal vol? Dat doe je dan 2 uurtjes en dan doe je het weer weg. En dan, daarna ben je ook weer gewoon, ga je naar andere dingen kijken. En je hebt dan, vrijdag wordt eigenlijk alles opgebouwd. En dan zijn er kunstenaars die bouwen een heel standbeeld. Andere mensen bouwen een hele tent waar je van allerlei dingen kan beleven. Je zag heel even voorbij komen, dat was ook heel grappig. Dat was eigenlijk een beetje een profetisch act. Een witte doos staan. Dat was een soort desinfecteercabine waar je doorheen kon lopen. En er stond dus iemand je schoon te spritsen en van negatieve energie te ontdoen. Dat was een soort grappige act. Voor corona was het al heel profetisch eigenlijk wat hij aan het doen was. Nou, dat lijkt er veel op, ja. Een antivirale behandeling. Ja. Maar dat was dus iemand die dacht, grappig, ga ik doen. En als je daar doorheen wilde lopen, dan kon dat. Klinkt ook al heel carnavalesk natuurlijk, want het is 3 dagen en dan ook nog helemaal in je rol schieten. Dat weten we hier in het zuiden wel van hoe dat ongeveer moet. Ik ben een enthousiaste carnavalsvierder en juist dat aspect vind ik ook erg leuk. Ja. Dus ben je geen voorstander van om zo'n Burning Man concept ook hier in deze regio eens een keertje los te laten? Nijmegen is niet zo heel ver natuurlijk. Dan moet je dat organiseren. Ja. Ik heb helaas niet heel veel tijd over met wat ik nu al allemaal doe. Het zou superleuk zijn als het hier is. Ik kan het ook iedereen aanraden om te kijken op 50-50 Fest, zo heet het geloof ik. Misschien zijn er nog kaartjes over, ik weet het niet. Dat is in de zomer of wanneer is dat?
Ja, dus nu in juni gepland, maar dat is een beetje de vraag met corona Of of het het allemaal kan. Ja. Maar anders wordt het doorgeschoven naar september, geloof ik. Nou. Het is eens per jaar. Ja. Het leuke is dat de schaal is ook, kijk, Burning Man in Amerika, dat is giga groot. Er komen tienduizenden mensen. De kans dat je dezelfde persoon 2 keer tegenkomt is niet zo groot, geloof ik. Maar hier, in een weekje of een weekendje leer je mensen, ook wel leuke nieuwe mensen kennen. Dus, ja. En naar Burning Man zelf gaan, zit dat ook nog op je lijstje van... Ja, dat lijkt me heel erg mooi. En degene die dit organiseert, die gaat ook af en toe naar Burning Man en die komt met fantastische verhalen thuis. En die bouwt dan ook een kamp op met kunstenaars en van alles en nog wat. Super gaaf om een keer te beleven, maar ja, ik begrijp ook wel dat het wel langzaam stiekem toch commercialiseert. Dat mensen met een hele grote bak met geld zich zeg maar inkopen in de ervaring, terwijl het idee is van... Iedereen probeert iets te doen met wat hij kan. Met creativiteit. Ik weet niet of het de Burning Man van nu nog hetzelfde is als van 10 jaar geleden, maar het zou leuk zijn. Ja. Nou, ik ben zeer benieuwd en hou ons maar op de hoogte. Ja. Want daar in Afrika heb je natuurlijk ook soortgelijke dingen gezien. Nou, althans, hele andere festivalletjes op een veel kleinere schaal. Mm. Maar je had toch een heel mooi filmpje van mensen die dus verkleed aan het dansen zijn. Het lijkt heel even carnaval voor degene die oppervlakkig kijkt. Dat is het natuurlijk helemaal niet. Nee. Maar misschien kunnen we eens eventjes kijken naar die video van de Afrikaanse danspartijen. Ja. Het grappig. Heel eigen tijds, die laatste verkleding. Ja, waar zitten we nou naar te kijken? Dit is eigenlijk jongens die worden op een gegeven moment man. Dan heb je een initiation school, waar dan zo 3 weken jongens zich terugtrekken in de bush en daar allerlei belangrijke dingen leren om man te worden. Okay. Die komen op een gegeven moment terug. Dat is een groot feest in het dorp. En de karakters die je ziet, dat zijn eigenlijk hele bekende verschijningen die ook een bepaald verhaal vertegenwoordigen. Ik ken het ook niet allemaal natuurlijk. Als toerist zou je dit ook nooit zien. Dit zagen we op een gegeven moment op onze wekelijkse fietstocht in een dorpje van, toen zagen we dit, zeiden we, kunnen we hier nog terugkomen? Nee, natuurlijk, we waren welkom. Toen heb ik dit gefilmd en wel met iemand erbij die er wat meer vanaf wist. En wat je eigenlijk ziet, dat zijn dus een soort verbeelding tussen de wereld van de voorouders en nu. En dit is ook allemaal heel magisch, zo'n pak, je mag ook niet dichtbij komen, je mag het niet aanraken. Dus het is echt wel iets meer dan carnaval. Maar wat wel bijzonder is, en daarom heb ik toen dat filmpje ook gemaakt en ook in Zambia laten zien, dat traditie is niet iets statisch, dat verandert ook mee met de tijd. Dus je hebt eerst traditioneel, op een gegeven moment zie je, een vliegtuig, dat kan ook. Op een gegeven moment zie je mensen met een grote ghetto blaster op hun hoofd.
Dat wordt weer een nieuw verhaal wordt aan toegevoegd. En het zou me niet verbazen als er inmiddels nu iemand met een telefoon op zijn hoofd rondloopt of een computer. Traditie past zich aan, er komen nieuwe verhalen bij. Ja. En dat was een belangrijke boodschap daar. En hier natuurlijk ook in Maastricht. Daar zit nog een analogie in met Maastricht natuurlijk, althans met onze manier van carnaval verkleden. Ja. Hier zie je natuurlijk ook thema's voorbij komen die door de tijd heen vaak heel geactualiseerd zijn. En dat doe je zelf vrolijk aan mee. Ik ben enthousiaste carnavalsvierder. Oké. Ja. We zien en eigenlijk plaatjes voorbij komen. Ja. Ik vind het ook wel leuk om een beetje de boel te verstoren, zeg maar. Dingen maken die een beetje groot zijn en in de weg zitten. Maar er zijn natuurlijk heel veel mensen... Nou ja, wat ik zelf heel erg leuk aan carnaval vind... en dat is ook vergelijkbaar met dat 50-50 fest... Je doet heel erg je best om een mooi pakje te maken, om een grappige act neer te zetten. Daar heb je al heel veel voorbereiding aan besteed. Je loopt met dat pakje rond, andere mensen kunnen ervan genieten, maar tegelijkertijd geniet je van andere dingen. Dus je bent zowel producent als consument. Daar komt een enorm hoop creativiteit naar boven in Maastricht op zo'n moment. Iedereen is kunstenaar, of een hoop mensen zijn kunstenaar. Er zijn natuurlijk ook een hoop mensen die er weinig mee op hebben. Maar... ik vind dat wel een van de meest bijzondere dingen, meest plezierige dingen in Maastricht. En nog heel even terugkomend op het verhaal van de veranderende traditie. Er zijn natuurlijk ook Maastrichtenaren die heel erg vasthouden aan traditie en denken, alles gaat verloren, alles verandert. En dat gebeurt, dat hoort bij de tijd, maar er komen ook weer hele mooie nieuwe dingen voor terug. Dus ik zei ook niet, schuif je traditie aan de kant, maar sta wel open voor vernieuwing. Dat zou mijn boodschap zijn. Ja. Nou, kijk daar. En carnaval verandert natuurlijk ook de hele tijd. Ja. Wij gaan eens eventjes hebben over jouw bijdrage aan het werkgebouw. Mm-hmm. Jij zit in het werkgebouw op de Tapijnkazerne, dat is jouw werkplek. Ja, dat klopt. Een hele bijzondere plek. Ja. Een bijna vrijplaats, zo komt het een beetje over. Ja. Dus anders dan het landbouwbelang natuurlijk, maar jullie zitten daar vanuit je ambacht, ben je daar actief. Ja. En wat doe jij precies? Ja, wat ik aan het begin zei, ik ben een vormgever die kan lassen. Dus ik vind het super fijn om dingen met mijn handen te maken. Je zag ook in de filmpjes mijn fascinatie voor andere mensen die dat doen. Ik ben niet iemand die iets bedenkt achter een tekentafel of tegenwoordig de computer. Je bedenkt iets en iemand anders moet het uitvoeren. Ik vind het heel fijn om het zelf te maken, het resultaat te kunnen zien, erop te zitten, erin rond te kunnen lopen. En zo zitten er net als ik 15 makers, ambachtsmensen in het werkgebouw. Een gebouw dat hebben we 5 jaar geleden ter beschikking, dat mochten we gebruiken van de gemeente. Ik schenk je er goed bij. Dat was voor 2 jaar, we zitten er inmiddels al 5 jaar, maar wel in een tijdelijke situatie. Dus als mensen denken van ja, is dit nou de ideale werkplek? Dat is het niet. We hebben geen verwarming, we hebben met z'n allen 1 wc'tje. In het begin was het ook bijna Afrikaans. We moesten de water gaan halen in een ton bij een waterpomp. Ook wel weer voor mij herkenbaar. Ja. Met een hoop gelijkgestemden onder 1 dak werken. Dat is eigenlijk wel iets wat heel vaak in mijn leven is teruggekomen. Ik kan mijn eigen werk doen, ik ben gewoon zelfstandig ondernemer. Ik kan mezelf ontplooien, maar wel samen met anderen. We kunnen dingen samen oppakken, ik kan sparren met collega's. Hoe zal ik dit en dit en dit doen? Als ik een grote opdracht heb, dan doen we dat samen. Je profiteert van elkaars netwerk. Iemand komt met een vraag, ik wil een tafel hebben. Nou, mijn buurman maakt het houten blad, ik het metalen onderstel. Ik heb me daar ook kunnen specialiseren. Ik ben eigenlijk afgelopen 5, 6 jaar heb ik gezegd, ik doe alleen nog ijzer. Dat is ook wel een hele goede move geweest. Eerst dacht ik, oh leuk, polyester ook leuk, hout ook leuk. Maar ja, uiteindelijk moet je toch 1 ding heel goed proberen te doen. En dat is dan bij mij... Het is metaal ijzer. eigenlijk, hè? Niet alleen ijzer, maar je doet ook aluminium ook aluminium, en andere ja, metalen. Ja. En er werken ook bijvoorbeeld, dus niet alleen ouderwets ambacht, maar er zitten bijvoorbeeld 2 werktuigbouwers. Die kunnen heel goed, die zijn wizards met de computer. We hebben bijvoorbeeld net voor IVN een trap gemaakt waar zij op de computer dingen hebben uitgewerkt en die zijn uitbesteed. Die komen gewoon compleet gevouwen de werkplaats in.
En ik maak daar met de hand mooie teksten in. Dus het levert ook allerlei nieuwe samenwerkingen op en het is ook gewoon gezellig. Er zijn natuurlijk ook kunstenaars die zeggen ik wil het liefst in mijn atelier deuren dicht, niet gestoord worden. Ik ben in mijn wereld. Helemaal niks op tegen, maar dat is niet hoe ik graag werk. Ja. Ik vind het fijn om op deze manier te werken. Ik heb eerder in Zambia zo ook in een situatie gewerkt waar ik dit eigenlijk als voorbeeld heb gezien in een hele grote studio met allerlei kunstenaars waar de ene was aan het beeldhouwen en de andere was aan het lassen en aan het slijpen en aan het schilderen en de ene had een radio aan en de andere was aan het zingen. En ja. Het kan heel erg afleiden, maar er is ook heel veel energie die loskomt en waardoor je ook, waar ik in ieder geval heel blij van word en ook energie krijg. Ja. We hebben er wat plaatjes van. Misschien goed om eens even te kijken naar wat plaatjes uit het werkgebouw waarin jouw opdrachten en de locatie een beetje door elkaar heen lopen. Dit is denk ik... Nou ja, wat ik al zei, ik ben ook kunstenaar. Ik weet niet in welke volgorde het voorbij komt. Dus daar ben ik ook benieuwd naar, ja. Nou, dit zijn, ik ben echt de laatste 2 jaar probeer ik dingen kunst te maken. Dat is dan niet toegepast. Met beperking dat het allemaal ijzer is. Verroest ijzer, verzinkt ijzer. Het zijn een soort landschapachtige dingen. Je kan misschien ook wel af en toe een soort Afrikaanse landschap er terug herkennen. Dus het is helemaal ijzer gemaakt. Dit is mijn werkplaats. Je zegt vrijplaats. Kijk, wij kunnen ons ding doen, maar het zijn wel allemaal professionele bedrijven. Je staat voor een kapitaal aan gereedschap inmiddels. Maar omdat het tijdelijk is, ja, als wij van tevoren weten, we zitten er 10 jaar, dan zou je dingen anders beslissen. En hopelijk gaan we ook van hieruit naar een volgende plek waar we dat iets professioneler en overtuigender neer kunnen zetten. Ja. Dit is bijvoorbeeld heel goed toegepast. Dit is voor Underground. Een opdrachtwerk eigenlijk, hè, wat we hier zien. Ik doe veel dingen in opdracht. Dit is voor Underground, de rondleidingen bij de grotten. Dus dit is een hele display. Dus die is daar ook nu geïmplementeerd in de grotten, die staat daar. Dat is hartstikke lastig, want dat is een vochtigheidsgehalte en 10 graden temperatuur. En die dit is dan bij de entree, dus dat is een iets beter klimaat. Maar, dus ik doe heel toegepaste dingen. Er komt ook al van een architect die zegt, nou ik maak dit precies volgens tekening. Andere keer, ik vind het wel leuk als er ook wel vaak een soort creativiteit gevraagd wordt. Maar juist omdat het en het ambacht is, het werken met metaal en ook het creatieve, dat maakt het eigenlijk altijd wel interessant. Misschien even goed om terug te kijken. Ik weet niet of we die foto's nog voorhanden hebben, maar je hebt dus in het Afrikaanse heb jij samengewerkt met die 3 mannen, vertelde je. Die zeiden, wij kunnen geweldig goed werken met papier-maché bijvoorbeeld, of met andere materialen. En daar zijn ook allerlei dingetjes uitgekomen. Ik vond dat erg grappig. Je hebt ze daar een beetje in begeleid, had ik de indruk, omdat ze misschien wat op een dwaalspoor zaten of, laten we zeggen, een onverkoopbaar spoor zaten. Misschien, kijk, hier heb je het al. Dit is weer in Zambia, dat is in die plek wat ik vertelde, dus met andere kunstenaars. Dit zijn allemaal beeldend kunstenaars. Hier zie je iemand beeldhouden van hout. Net zag je iemand die hekwerken maakt. Dit was voor AIDS een event. Kunstwerk. Daar hebben we een ding gemaakt om AIDS awareness onder de aandacht te brengen. Dit is iemand die een heel mooi portret kan schilderen. Dus het was allemaal in diezelfde ruimte, er waren heel veel rasta's, een aantal mensen woonden daar ook gewoon. Dus dit is niet waar je naar verwijst, die eerste plek in Oeganda. Maar dit was wel een soort voorbeeld voor mij van dit is wel een plek waar ik graag zou werken. En het werkgebouw, het huidige werkgebouw, het is weer een beetje anders, maar het is wel een hoop creativiteit onder één dak. Ook onder één ruimte, dat je hebt last van elkaar, maar je voert elkaar ook met elkaars energie, zeg maar. Je kunt elkaar niet om elkaar heen. En wat je net zegt, dat was dus met beeldende kunstenaars. En daar heb ik ook nog contact mee met een aantal van die mensen. Dus dat is ook wel heel leuk. Je zit ook bij het initiatief Makers van Maastricht. Ja. Klopt dat? Is dat makersvanmaastricht.nl of waar vind ik dat? Ja, er is nu een website... makersvanmaastricht.nl. Dat is een webshop. Dat is eigenlijk ook door de gemeente, die zeggen wij willen iets voor de creatieve industrie doen. Dus die hebben zeg maar de opstartkosten daarvan gefinancierd en geïnitieerd.
Het is een begin, zeg maar. Die webshop, wat mij betreft, moet dat nog veel groter en veel uitgebreider. En dit is een soort pilot die wel werkt. Mensen kunnen producten zien, mensen kunnen producten kopen. En dat zijn niet alleen design dingen, maar je kunt er ook bijvoorbeeld, volgens mij, eetbare dingen verkopen of chocola of ik weet het niet helemaal precies. Ja. Op zich een heel goed initiatief. En er is nu sinds vorige week ook een stand in de loods 5, of in ieder geval een ruimte ingericht. Daar staan ook weer producten van mij. En meestal maak ik unica, maar ik ben nu ook voor om te kijken van een bepaald product van aluminium, om dat veel meer een serie te gaan maken, waar ik dat hopelijk ook op die plek kan kopen op de webshop. Maar ook bij meubelwinkels in Maastricht. Dus om te kijken van hoe gaat me dat af. Altijd unica is natuurlijk ook heel leuk, maar het is ook heel leuk als je op een gegeven moment een serie product hebt. En dat is ook weer in samenwerking met de ingenieurs, zeg maar. Die helpen hoe kunnen we dat product zo slim maken dat het gewoon heel snel als een bouwpakketje in elkaar gezet kan worden. Dat kunnen zij dan weer goed. Jullie helpen elkaar behoorlijk dus. Er is een goede verbinding tussen al die specialisten. En makers van Maastricht. Maastricht heeft natuurlijk al zich vaker ingezet. Misschien een beetje verwarrend. Het was eerst Meet in Maastricht bij de Elisabeth Stroeve. Je hebt Meet Maastricht. Dat is weer een expositie in de Sphinx. Dat zijn dan echt makers. Daar ben ik ook bij. Ik ben bij alle dingen betrokken. En iedere keer als er iets gebeurt, laat ik erbij zijn. En dit is natuurlijk ook heel goed dat je onder een soort paraplu jezelf presenteert. Als ik in mijn eentje ga exposeren van hallo, ik ben Rob van Akker, dan komt er een beperkt aantal mensen op af. Maar als je het doet onder een paraplu, dan is dat natuurlijk heel erg fijn. Alle Radio Perolas kijkers die komen daarop af. Dus dat kun je rustig doen, dat levert altijd wel iets op. Maar jullie hebben elkaar wel gevonden in die zin. Ik denk dat je over 10 jaar zit jij nog wel hier in de regio, of zie ik dat verkeerd? Dat hoop ik wel. Er is natuurlijk ook, wat ik al zei, die Afrika-ervaring, dat is natuurlijk wel heel bijzonder geweest. We hebben ook wel een soort heimwee, zou ik nog een keer zoiets kunnen beleven. En is het geen idee. Van toen niet meer natuurlijk, hè? Dus nee. Ik begrijp wel dat het langzaam maar zeker in Chinese handen begint te raken, die daar... dat gevaar dreigt wel. Afrika ontwikkelt zich natuurlijk, dat is ook altijd de bedoeling geweest. Het ouderwetse tropendokter, de witte dokter die daar de arme negertjes ging beter maken. Dat is een achterhaald idee. Ik heb het zelf ook altijd gezien, het is ook echt een uitwisseling van ideeën. Niet van ik ga daar naartoe en ik kom zeggen van jongens, jullie moeten het allemaal zo doen. Maar je leert van elkaar. Ik heb daar leren lassen. Met een lasser die een zelfgemaakt lasapparaat had. Maar wat in basis gewoon hetzelfde was als het lasapparaat wat bij mij staat. Ja, geweldig. Dus dat is heel leerzaam geweest. En, je bent ook een heuse videomaker geworden, dat heb je jezelf een beetje geleerd. Ja. Dat is ook misschien heel mooi om daar eens even mee af te sluiten, want je hebt een soort knipoog naar het verleden gemaakt met niet de makers van Maastricht, maar met de mensen van het werkgebouw zijn dat, hè? Ja, we hebben het werkgebouw, wat wel goed is om te noemen, we hebben gezegd wij zijn niet alleen maar makers en we zitten ons eigen ding te maken. We hebben ons ook wel gezien als placemakers voor de tapijn. Wij waren een van de eerste mensen die daar kwamen. Tot dan was het een terrein wat omheind was met 2 rijen prikkeldraad. Iedereen kent het wel, iedereen kon alleen maar kijken wat gebeurt daar nu. Nu is het heel erg een open terrein, deels park. Wij zijn daar gekomen, toen stonden de brandnetels zo hoog, er was nog helemaal niks. We zagen wel de potentie daarvan en dat is ook wel gebleken. Maar we hadden ook wel zoiets dat die plek ook moet ook leven ingeblazen worden. Dus we hebben toen, iedereen heeft het wel gezien waarschijnlijk, het lattenproject. Dus dat zijn die blokken, die meubels met die grote toren erbij. Daar konden vroeger kinderen in, nu is dat helaas niet meer veilig. Maar goed, het is nog wel heel fijn dat het er staat. Dat was ook het Schommelstation, dat was een idee van de architect van een plek waar mensen bij elkaar komen, jong, oud. Wordt nog steeds heel veel gebruikt, heel veel bezocht. En we hebben toen met een groep van 5 mensen, 5 werkgebouwers van verschillende disciplines, hebben we toen dat gemaakt. En ik heb toen als een soort grap gemaakt naar de oude Grols reclame. We gaan er eerst maar eens even naar kijken. We gaan even zien wat voor een commercial eigenlijk dat jij gemaakt hebt voor werkgebouw. Ja.
Rob, geweldig. Ja, ik herinner mij dit wel. Er is een hele generatie die zal niet begrijpen waar dit over gaat, maar je ziet wel het werkgebouw in al zijn mooie facetten. Ja. En is dat ook een beetje een invitatie dat wij er eens kunnen komen kijken, zomaar op allerlei momenten? Zeker. Nou ja, ik heb het werkgebouw niet bedacht. Dat zijn andere mensen die hebben dat eerst op papier bedacht, een soort idee. Dat hebben ze ook gepitcht, dat is toen ook gehonoreerd. Ja. En het idee was eigenlijk, vroeger was Maastricht een maakstad. Overal had je bedrijvigheid en fabrieken. Er zijn heel veel makers, kunstenaars die in hun eigen garage, studio aan het werk zijn, maar niemand weet waar die mensen zitten. Dus probeer al die mensen samen onder één dak te brengen en ook open voor het publiek. Ja. Dus bij ons staan de deuren altijd open. Mensen kunnen zien, hier wordt wat gemaakt. Dus er staan ook altijd kinderen naar binnen te kijken met opa's en oma's. Wat gebeurt hier nou? En, we voelen ons uitgenodigd, we komen graag kijken. Heel graag. Ik neem aan, de koffie staat klaar en we willen het graag nog eens. We hebben zelfs een koffiebrander die de koffie verkoopt. Nou, dus dat klinkt heel goed. En Rob, superleuk dat je er was. Ja. En het zijn toch veel mooie aspecten die je aankaart. Ja. Dus we gaan je volgen hoe het verder gaat. Ja. En ik zou zeggen voor al diegenen die gekeken hebben, jongens, tot de volgende week, dan zijn we er beslist weer. Ja. Wij gaan nog eventjes een glaasje drinken hierna en dan wensen we jullie voor daarna weer een goede nacht.